hebt veel slaap nodig, staat er op mijn kaartje. Ja, ik doe wel graag dutjes en zo. Dat is een feit. En hoeveel uur slaap je dan per dag? Ja, idealiter gewoon 8 uur. Hè. 8 uur, maar... En anders dutjes overdag. Maar blijkbaar is de ideale powernap zo 20 minuten of zo. Ja, dat hoor ik, ja. Maar bij mij kan dat wel eens een uurken of 2 duren, als ik tijd heb. Ja, als ik echt heel moe ben, dan raak ik er niet meer uit. Alle, ja. Heb jij dat ook, Anthony? Ik slaap heel weinig. Heel weinig? Ja. Ja, soms een half uur, soms... Wat? Wacht dan. Per uur maar, of... Zeg, een half uur per nacht? Of, Dat kan soms zijn, ja. En dan ben je fit? Heel raar, dan ben ik fit. Ik heb nu een kwartier geslapen. Afgelopen nacht heb je maar een kwartier geslapen? Nee, ik kan zo'n uur slapen, 2 uur, en ik ben ready to go. Okay. Maar dat is niet gezond, hè? Ja, nee, hè? Maar heb jij een bed, Anthony? Prachtige outfit ook, hè? Huh? Zelf ontworpen. Hoe, zelf ontworpen? Ja, dankzij Balogi. Het was voor het Modemuseum van Antwerpen. Ja. En dan heb ik dit ontworpen. Ja. Pyjama. Het is maar wel heel mooi. Ja. Ik zit hier in mijn pyjama. Dus eigenlijk cool. Komt hier slapen, eigenlijk. Ja. Nee, goed. En Jeroen, we hebben ooit, maar jij gaat dat niet meer weten, hè? We hebben ooit samen op set gestaan. Oké. Ja? Ja. Ja, maar ik was toen figurant. Ja. Het was in de luchthaven, in Deurne. Jij was politieagent, denk ik. Ah ja, oké, ja. Ja, oké. Welke film was dat dan? Of, 10 Songs for Charity was het. Ah, oké. Okay. Ja. En doet u daar een belletje rinkelen? Is dat is een pornofilm. Dat is niet waar. Dat is niet waar. Toen ik je vroeg hoeveel kinderen je had, zei je... Weet je nog wat je toen antwoordde? 33. Jij weet dat nog? Ja, inderdaad. Ja. 33 kinderen. Ja, ja. Dat was een mopje, neem ik aan, hè? Nee. Nee, dat is een mopje. Ja. Dat is een mopje. Ik heb 2 kinderen. 1 van mezelf en nog een plus dochter. En voilà. En er is er nog 1 op weg. En er is nog iets op weg. Ja. Hard voor gewerkt. Ja. Hard voor gewerkt. Nee, proficiat. I'll take you to the candy shop. I'll let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going until you hit the spot. Whoa. Want cool kids gebruiken het woord mopje helemaal niet meer als ze een mopje willen maken. Welk Engels woord dat verwijst naar psychologie gebruiken ze wel? Drip. Nee. Esther. Psych. Psych, ja, dat is wel goed. Je zegt iets en dan zeg je erachter psych als je het niet meent. Hè. Gebruik jij dat woord vaak? Ja. Terus, ja? Ah, ja, oké. Okay. En wat zeg je dan zo? Dan zeg je iets en dan zeg je daarna psych. Ja, maar niet gewoon psych zo. Psych! Ah, oké. Okay. Maar drip is swag eigenlijk, hè? Drip is swag. Ja. De punten zijn voor Esther. Ja. Ah. Allee, ten Erik die dript, maar die heeft geen swag. Esther, jij hebt kot gezeten? Ja, 5 jaar. Er stond ooit een wildvreemde man in je kot, in de kamer. Oei, oei. Stel op mijn kaartje. Ja. Ja, dat was wel een beetje eng, dus... Op mijn eerste kot. Ja. Er was een probleem met de voordeur. Normaal gezien viel die in het slot. En dat was dan even niet meer het geval. En ja, ik trok die dan altijd wel dicht als ik vertrok, maar mijn andere kotsgenoten niet. Waardoor de voordeur open bleef staan. Ja. En toen, in die tijd, was mijn eerste jaar op kot, deed ik mijn slaapkamerdeur ook niet op slot als ik ging slapen. Na dat incident wel. Maar dus, ik lig te slapen. Ja. Met mijn rug richting de deur. En ik hoor ineens... Pats, de deur vliegt open. Ja. Dus ik direct 180 graden gedraaid en ik zie een schim van een mens. En ik zeg zo... Hallo? Want ik ben nog half aan het slapen. En die is zo iets aan het uitleggen van... Oh ja, de deur is open en dat is gevaarlijk en bla. En ik zeg zo van... Ja, oké. Okay, zou je dan de deur terug op slot willen doen als u vertrekt? En dan is hij vertrokken en heeft hij de deur dicht gedaan. En dan ben ik terug in slaap gevallen. En dan een paar uur later werd ik wakker en dacht ik... What the fuck? Dat had keigevaarlijk kunnen zijn. Ja. Dus er staat een of andere psycho-zwerver in uw kamer en zegt... Doe de deur achter u. Ja. En je vertrekt. Jeroen, wat deed jij in die kamer?
Ella, jij hebt een wildvreemde man op je kamer gehad? Elke zaterdagnacht, Erik. Jeroen, hulpdiensten gebeld? Heb jij dat wel eens gedaan? Ik had ooit eens enorm veel last van mijn darmen. Ja? Op een feestje. En ik dacht dat er iets was. Ik dacht, fuck, kon niet meer. Ik had een ambulance gebeld. Ja? En voilà, die ambulance komt eraan, hup, in die dingen. En ik moest gewoon een scheet laten. Echt waar? Die scheet was eruit. En ik, het is weg. Dus voilà. Ja. Het was een dure scheet wel. Ja, dat is... Een reality reeks op MTV, datingprogramma met voormalige geliefdes. Eén letterverschil met een cocktail. Cocktail is Sex on the Beach en dit is Ex on the Beach dat we zochten. Jeroen, kom jij goed overeen met je exen? Goed dat je het vraagt. Langs een restaurant met Elodie kwam er een oude ex dag zeggen. Ja. En dat was eigenlijk heel ambetant, want Elodie voelde zich zeer ongemakkelijk, want zij kende Roger nog niet. En hoeveel exen heb je eigenlijk? Ah, wel, maar dat is echt waar. Elo lachte mij in het begin altijd uit, want ik had er maar 2. Aha. En zij had er 6. Maar ja, ondertussen heb ik er al 11. Heb je nooit een konijn gehad als huisdier? Jawel, ooit wel. Die zijn snel gestorven. Ik was vergeten dat ik die had. Nee. Esther, heb jij huisdieren? Momenteel niet. Vroeger als kind wel een vlieg. Een vlieg? Een vlieg. Een vlieg, ja. Er was een vlieg in huis en die was zo wat zwakker. Dus wij dachten van, oh ja, het kan tof zijn om die zo, ja, in een kooitje te steken. En om die even bij te houden en dan gaven wij die eten en zo. Erik, waar halen we die kandidaten toch, zeg? Maar je hebt wel diploma's, hè, toch? Ja, 2. 2? Welke diploma's? Journalistiek en buitenland, dat is tv en audiovisuele communicatie. Klinkt goed, ja. Ik heb grafische vormgeving gedaan. Oh. Dat is superhandig, dat diploma, want daar heb ik superveel van geleerd. Als ik daarachter 3 jaar moest gaan kuisen. Dan leer je de echte wereld kennen. Ja. Het bekendst ben je natuurlijk van Flowjob, waarin je seks bespreekbaar wilde maken. Mm-hmm. Is goed gelukt, denk ik. Hè? Ja, Bokkie is ook langs geweest. Ik weet het, ja, Bokkie. Dat heb ik gezien. Ja. Ja? Ja. Wat jij er allemaal verteld hebt, man. Wat dat? Ja, wat dat? Ik bedoel, dat verhaal over Carmen Waterslagers. Ja. Huh? Ja. Wat was dat? Ja. Ik heb... Ja. Sofie! Ik heb voor het eerst gemasturbeerd op Carmen Waterslagers. Wat zijn pandapunten, Flo? Dagen dat je geen seks hebt gehad? Ja, dagen of 1 punt per maand eigenlijk dat je geen seks per hebt. Per maand? Ja, voor, bij studenten is 1 pandapunt gelijk aan 1 week zonder seks, blijkbaar. Heb jij pandapunten? Heb jij wel eens pandapunten gehad, Barbara? Nee, ik zit aan 9 en het schijnt dat een 10e een gratis beurt krijgt. Oh. Ik heb vaak seks met mooiere mensen dan mij. Ja. Ik weet ook niet dat komt en dat noemt hoe kan dat punten. Weet je ook waarom het pandapunten heet? Nee. Nee, omdat pandas heel weinig lust hebben. Nee, ze moeten dat echt pushen. Ze geven zelfs, ja, ze laten die beesten, dat is echt waar, hè, staat op mijn kaartje. Dus dat maar niemand zegt dat alles waar is op mijn kaartje staat, maar dit wel. Ze proberen die pandaporno voor te schotelen, om die goesting te doen. Ja, maar dat is waar. Pandaporno. Ja. Dat zal waarschijnlijk zwart-wit zijn. Wat is spotted dick? Dat is een Brits gerecht. Ja, klopt, inderdaad. Het ziet er wel heel soa-achtig uit. Of... Maar het ziet er eerder iets uit om je een dik in te steken. De milf is invormd. Als het over seks gaat, ja, echt, ja, jong, ga ik er nog eens over babbelen. Ja. Er is een foto van mijn doop en je weet dat ik ben daar aan het bengelen. Ik weet het niet precies. Ik heb daar nooit uitleg gekregen. Maar je ziet, mijn moeder staat te kijken van wanneer is dat je even gedoe hier gedaan. En mijn onkel daar helemaal rechts zegt wanneer is hij een aperitief. Flo, krijg je ook wel eens lastige telefoons? Ja, het probleem is, ik moet ergens geraken aan de vraag, sturen ze wel eens dickpics? Ja, maar eerst bellen ze. Delivery people. Ja, yep. Nee. Valt dat eigenlijk mee als job? Kreeg je veel fooi? Dat is fucked up. Fucked up, ja. Allee,
tijdens de winter, ja. Dus iedereen die bestelt in de winter, dat is gevaarlijk voor ons. Ah, ja, ja. Ik doe dat niet meer. Hè. Nee. En dan kom je aan en dan heeft er iemand een pizza besteld. En dat is normaal wat, €9,95. Ja. Geeft u, het is koud en je hebt je handschoenen aan. Geeft u €10 en dan denkt je, weet je, die 5 cent, je gaat dat laten. Hè. Ja. Maar die blijft wachten. Snap je? En dan moet je je handschoen uitdoen. Doe je dat zo. En dan moet je in je portefeuille gaan. Zo. Ja. En dan geeft je dat 5 cent. En dan zegt hij zo, merci. Het is Enrique, onze slimste mens, mascotte. Ga maar naar huis, ga maar naar huis. Nee, hij slaat een beetje door, maar hij deed het wel zeer goed. En om zo... Barbara, ben jij wel eens vreemd gegaan? Met een tweeling. Echt? Van sterrenbeeld? Of, Nee, nee. Zeg, Elisabeth, op mijn kaartje staat dat Erik ter voorbereiding van dit programma op bezoek is geweest bij jou thuis. En dat hij daar het lekkerste ooit gegeten heeft. Ja, ik heb een lief dat geweldig goed kan koken en daarbij ook gastvrij is. Dus hij zei, laat Erik naar hier komen. Ik dacht, oké, Erik naar hier komen in de tuin, ça va. En dus we hebben eerst wat gepraat en dan kwam Lucien buiten met ceviche. En Erik zei dat het de eerste keer was dat hij eten kreeg bij iemand. Dat is niet waar. En hij heeft daar foto's van getrokken, omdat het zo gezond was. En hij blijkbaar niet zo gezond eet. Nee. Dus ja, voilà. En dus ik dacht, dat zal allemaal een beetje helpen. Helaas! Erik is er niet vandaag. Dus, ja. Is Erik bij jullie langs geweest eigenlijk, Flo? Nee, maar ik zou hem ook geen eten gegeven hebben. En bij jou, Anthony? Nee, ook niet. Oh, dus maar... die gaan niet bij alle kandidaten langs? Blijkbaar niet, hè. Jij drinkt graag Capri Sun. Ja, dat is keileuk, Capri Sun. Dat is waar. Leuk niet, hè. Want je krijgt dat rietje er toch echt heel moeilijk in, hè, toch? Nee, ze heeft eerst geprobeerd het rietje in haar jeans te steken. En daarna in het pakje en dan gaat het eigenlijk heel goed. Ik heb geweigerd om naar de beelden te kijken, want het schijnt dat daar uiteindelijk een meisje stond zoals die marathon. Nee, dat was Delphine. Dat was Delphine bij Dancing with the Stars. Prinses! Windeieren. Een windei? Ik was een tip aan het geven. Ja, ik ken het systeem nog. Dus ik deed wind na en het gezegde windeieren. Ja, ja. Windei. Dat is gewoon jouw achternaam. Ja. Ah, ja, tuurlijk. Windij. Ja. Windij. Oh, en wilt jouw achternaam echt Windij zeggen? Nee, waarschijnlijk. Nee, dat betekent goeiedag in het Iers of zo. In zo'n Iers dialect. Windij. Windij. Want je moet Windij zeggen. Hè? Ja. Jullie achternaam betekenis? Zoon van het goud. Is het echt waar? Ja. Mooi. Son of a banker, zeggen ze in Amerika. Ja. Oh. En Van der Wal, ja. Son of a bitch. Cockdown, Anthony. Geen goesting in seks. Ben je nu een tip aan het geven? Erik zal dat gegeven. Er moet nog iets bij. Geen goesting meer in seks door? Doordat de penis... down is. De penis is depressief. Je bent vergeten te zeggen, het is een doelvraag. Dat ben je vergeten. Lisbeth, ik kom toch nog bij jou. Wat is een cockdown? Het feit dat je de penis in erectie krijgt? Nee, we moesten horen. Het is een man die dus een laag libido heeft ten gevolge van de lockdown. Zou Erik een cockdown hebben? Oké, tussen je twee wenkbrauwen. En dat heet glabella. Komt van het Latijn voor glabellus is zonder haar, omdat dit stukje zonder haar is. Mm. En als je dat laat inspuiten, dan kun je dan terugtrekken van het ziekenfrons. Oh, wow. Oké, okay, nice. Dat is een mop van Erik. Ik zit hier op, maar ik vind het wel mooi, de glabello. Ik heb gewoon echt een hele lekkere glabello. Nee, maar ja, ik bedoel, ik ben niet moeders mooiste, daar hoef ik niet lullig over te doen. Maar ik sta 's ochtends altijd voor de spiegel en denk, godverdomme, geile glabbel!
En dat is een vraag voor Flo. En dat is een vraag over... Waar zijn we? Vraag 10. Oh ja, sorry. Okay. Ja, okay, dus oh, ja. Vraag 10, Flo, die is voor jou. En dat is een... Bart, trekt u uw hemd eens. Welk? Uw hemd staat een beetje... Okay, zo? Ja. Oké. Okay. Mooi, recht. Vraag 10. En dat is een... Nee, vraag... nee. Recht. Goed. Oké. Okay. Ja. Okay. We zijn bij vraag 10. En dat is een vraag voor Flo. En dat is een vraag over onderbrekingen. Het was een toneeltje. Heb jij een vaste stylist of heb je dat? Dus aan het lijstje van dingen dat ik haat, planten, voor de van stoofvlees en Anjan Jaap. Oh. Oh. Wacht maar tot ik... Ja. Een van mijn beste vrienden, Dries, die stylt mij. Nu, hè, omdat ik geen zin had om dat te gaan doen. Ja, snap ik, ja. Ja. En waar is Dries? Daar? Dat is die gast met die schaar in het publiek. Heb jij ooit een vroeg gehad? Ja. Is dat? Ja. Als je door een break-up gaat, heb je zoiets van, oh, ik ga een vroeg knippen. En slecht idee, altijd slecht idee. Is dat typisch break-up? Bij mij wel. Omdat je dan tot hier dat je... je huilende ogen niet kon zien? Of waarom? Nee, want je wilt iets drastisch veranderen. Ah, ja, zo. Ah, ja, ja, ja. Okay. Jij houdt hem vroeg gehad? Soms na een break-up moet je hem vroeg. Dus gesanctioneerd geweest, geschorst geweest. Hoe heet dat meisje nu weer? Ingrid of zo? Nee, iets heel de heilenachtig. Heinen? Heilen? Annemie. Nee, niet Annemie. Stop. Oh my god! Nog 40 en 50 seconden te gaan. Anthony, het is aan jou. Pas. Oh. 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 Wauw. Wat was je aan het doen? Wat was je aan het doen? Wat was je aan het doen? Lisbeth, had je door wat je aan het doen was? Nee. Je bent dus een seconde gestopt boven Anthony, maar puur op geluk, eigenlijk. Uit verstrooidheid. Het is ook Veerle Henen, dat weet ik niet. Het is inderdaad het is te laat. Veerle Heren, de burgemeester van Sint-Truiden. Oh ja. Maar deze ongelooflijke ontknoping brengt ons bij een eindstand. 319 voor Flo, 365 voor Anthony. Maar met 1 seconde meer, de slimste mens ter wereld van vandaag, Lisbeth Hinder. Amai, ik ging zalig. Kapot. Ja, maar wat had ik anders moeten doen? Gewoon laat een zakje, zodat ik kan. Is er een manier om tijdens het spel door te hebben hoe laat het is? Kijken naar de seconde. Maar Lisbeth, ja, ik kom morgen terug. Ja, blijkbaar. En Tenny, volgens mij heb je al elke keer de finale gespeeld. Elke keer, man. En je dacht nu van, oh baby, ik moet spelen. Ik dacht zo... Oh, sorry. Express. Gaat dat niet, hoor. Jij dacht ik hier... wel, ja. Maar jij bent natuurlijk wel een beetje de king van de finale, joh, natuurlijk. We zullen zien. Dus Flo, heb je er op zien. Een manier zin in de finale? Nee, gaan we gewoon schaars zijn papier doen? Ja, nee. Hai. Maar u volgt al op Instagram, dus. Oh, Egbert, alsjeblieft. Hem niet zo, ik had beter mijn blauw hemd aangedaan. Er heeft één politieker het ooit echt heel goed gedaan hier. Dat is natuurlijk Bart De Wever. Heb je tips gekregen van hem? Nee, niet direct. Het is niet dat ik hem elke dag hoor. Dus, maar dat is een mission veel... of zo van succes. De Conner heb ik wel gehoord. Is het waar? Conner zei mij gewoon, geniet ervan. Niet te veel stress. Dus. En veel emojis waarschijnlijk. Ja, ja, wat selfies en zo. Recht die sixpack in uw gezicht. Ja. Oké, okay, kijk hoe. Dag Lisbeth, tweede aflevering. Dag Bart, tweede aflevering. Hoe is het met een praten? Nee, maar het is ook jouw tweede aflevering. Ah ja, zo. Ja. Zwaar. Het is ook wel mijn laatste aflevering. Ja, mijn misschien ook. Ja, misschien. Dat zou wel mooi zijn. Ja. Samen erin, samen eruit. Ja. Ik vind jullie een prachtig duo, mag ik dat zeggen? Dank je, vinden wij ook. Ja, maar kennen jullie elkaar eigenlijk? Nee, totaal niet. Nee, maar ik ben blij dat ik naast Jennifer zit. Ah, okay. Ik ook heel blij mee. Ik heb eigenlijk voor u, Jennifer, als verrassing, als je mij toestaat, ik heb voor u eigenlijk een gedicht geschreven. Dat meen jij niet? Ja, ja. Oh my god, er heeft nog nooit een man een gedicht. Ik ben rustig. En toen kwam zij... Jennifer Heerle, de koude, kille, eenzame kamer binnen. Iedereen begint haar naam spontaan, vijfstemmig te zingen.
Haar lach, de voornaamste reden van klimaatsverandering op de Noordpool. Haar ogen als fonkelende sterrenhemel. Ze beweegt geruisloos als een gelukzalige zachte bries in je nek. Geen feest zonder haar. Jennifer Heijlen, schenk haar een gouden troon met diamantenpoten om haar nagels in te veilen. Niemand hoeft met open mond te kwijlen. Ze hoeft nooit te dweilen. Laat ze maar eeuwig op onvoorspelbare oevers reilen en zeilen. Jennifer Heijlen. Oh. Schrikker, ja, denk ik. Blijft ademen, meisje. Maar heb jij iets voorbereid voor Stefan? Nee. Gemberthee. Maar ik lust geen gemberthee. Hou vol, Erik. Het komt goed. Maak u geen zorgen. We trekken onze plan hier. Stefan heeft een gedicht voor mij geschreven. Voor iets voor jullie? Miljardair zijn? Zeker? Ja, sowieso. Wat zou je... Stel, je wordt morgen miljardair. Wat zou je als eerste kopen? De koevoet. Ja. Dat is zoiets dat je niet zou kopen als je normale centen hebt. Maar als je miljardair bent, dan koop je voor de eerste keer iets onnozel. Toch? Maar met diamanten en al. Nee, gewoon een koevoet. Dat je denkt, wat doe ik hier eigenlijk met die koevoet? Je kan mij scheren bij miljardair. Ja, voilà. Soms ligt het voor uw neus en je ziet het niet. Hè. Voilà, bijvoorbeeld. Ja. Heb jij een partner eigenlijk, Egbert? Ja, intussen wel iemand, ja. Intussen wel iemand. En kenden jullie elkaar al daarvoor? Ja, maar toch grote afstand. Dus, ja. Maar op zich zou jij wel bij die 68% zitten? Want jullie kennen elkaar. Nee, jullie waren geen vrienden. Nee. Okay. Nee. Oei, het is toch niet je nicht of zo? Hè? We zijn bij vraag 6 en we zijn bij Anthony voor 10 seconden. Voor de volgende vraag moet je niet alleen het juiste antwoord geven, je moet ook voor jezelf beslissen wat het meeste waard is: 10 seconden of je imago. Op welke site worden de filmpjes voorafgegaan door dit deuntje. Holy shit. Op welke website worden de filmpjes door dit deuntje voorafgegaan? Pornhub. Je laat het als een gok klinken? Ja. En dan moet je die uitbeelden. En mag je daar uitleg bij geven? Uitbeelden is zonder tekst, hè, baby. Sorry. Jullie carnaval, doen jullie eraan? Nee, ik vind dat vreselijk. Ah, is het waar? Ja, ik vind dat niet leuk. Oké. Okay. Vind dat kei fijn. Ja. Wat is jouw beste verkleding ooit? Het is niet mijn beste verkleding ooit, maar op mijn verjaardag probeer ik wel altijd een verkleed feestje te doen. Ah, leuk. Ja. En dit jaar werd ik 30. Oké. Okay. En niet doen. En in Joanne heb ik dan mijn begrafenis gegeven. En dan heb ik echt zo een grote foto in zwart-wit afgeprint en ingekaderd met kaarsjes rond. En dan kon iedereen zijn condolaties brengen. En iedereen moest dan in het zwart komen. Boah. Ja, en ik ben dan helemaal in het wit gegaan. Mijn kroon, zo'n achtige diadeem. Omdat ik dan verrezen was. Ik besef nu pas voor een drama. Jullie Wikipedia-content van? Sorry, wat blieft. Wikipedia? Nee, niet mee bezig. Of dat je content bent van... Ja, heel content van Wikipedia. Ja. Top. Ik ben blij dat er is. Dat is waar. Ja, Wikipedia. Ik vind dat echt... Ik check dat iedere avond. Om te checken of dat klopt of niet, of wel. Dan kan ik dan nog wat aanpakken. Nee, ik vind Wikipedia. Ik vind dat ongelooflijk. Ik vind dat ongelooflijk. Mijn leven zou geen leven zijn zonder Wikipedia.